Dag Andy, Antwerp wint de derde oefenwedstrijd van het seizoen. Wat vond jij ervan? Ik vond het een goede wedstrijd. Bij momenten ja, was het nogal wisselvallig, vond ik. Maar we speelden in het algemeen eigenlijk goed, vind ik. We scoorden vorige wedstrijd een doelpunt voor het uitzinnige publiek. Wat vond je daarvan? Dat was echt een onbeschrijfelijk gevoel. Dat was echt fantastisch om te kunnen scoren voor deze publiek. Oké. Wat zijn jouw ambities voor dit seizoen bij het vernieuwde Antwerp? Mijn ambities voor dit seizoen zijn eigenlijk om zoveel mogelijk bij te leren eigenlijk. En alles is goed meegenomen. Alles wat erbij komt is eigenlijk goed meegenomen voor mij, vind ik. Hoop je op heel veel basisplaatsen of speelkansen dit seizoen? Daar hoopt elke speler op natuurlijk. Maar zoals ik al zei, ik werk elke training heel hard en probeer me gewoon bij de groep aan te sluiten en te zorgen dat ik iets kan bijdragen bij deze goede ploeg. Voel je als speler ook die vernieuwde wind bij Antwerpen? Vorig jaar vond ik het nogal moeizaam. Het was ook met de invalbeurten, vond ik het moeilijk om het verschil te kunnen maken en zo. Het was nogal ingewikkeld. De ploeg draaide niet, de supporters daar rond waren. Het was in het algemeen nogal moeilijk. Het gaat dit jaar gewoon veel beter. Ja. Kan je er een concreet voorbeeld van geven? Op welke manier? De sfeer in de kleedkamer bijvoorbeeld, ja. Dat is veel beter. Oké, prima. Hoe is jouw voorbereiding eigenlijk aan het lopen? Nogal stroef bij momenten, maar eigenlijk goed. Op de trainingen doe ik het goed. De trainer is tevreden, denk ik. Maar nu lig ik er weer uit, eventjes tussenuit, door een kleine overbelasting. Maar zodra ik weer topfit ben, kan ik er weer volop tegenaan.